Padel. Weet je al wat het is? Padel wordt in Nederland steeds bekender. Het is dan ook heerlijk om buiten in de zomer dit te doen. Wat is padel? Wat zijn de spelregels? En waar kun je padel spelen? Ik ben Edu, padeltrainer. En ik laat je in deze video kennis maken met padelsport. Padel is een racketsport, een unieke racketsport. Die je kunt vergelijken met tennis en squash. Het unieke van padel is dat je met de zijwand en de achterwand de ballen kunt terugslaan naar de overkant. Met padel als kleding, gewone sportkleding, waar je lekker in kunt sporten. Kijk even, ik heb vaak dry fit shirtjes aan, een lekkere korte broek. De schoenen zijn belangrijk. Neem altijd een schoen met een visgraad sool. Om te voorkomen dat als je een sportschoen met een vlakke sool gebruikt, dat je dan op de baan uitglijdt. Voor padel heb je het volgende racket nodig. Je hebt een racket met een ronde vorm, een racket met een druppelvorm en een racket, zoals ik die heb, een diamantvorm. De racket zijn gaatjes in geboord die allemaal een verschillend patroon hebben en bovendien is er voor de veiligheid een touwtje die je dus om je pols doet. De ronde racket is voor beginners. De druppelvorm is voor medium en gevorderde spelers. En wat ik heb, de diamantenvorm, is voor gevorderden. Waarbij het raakpunt hoger ligt en je meer kracht kunt genereren. Een padelbaan is in eerste instantie een stuk korter, een stuk kleiner dan een tennisbaan. Bovendien is de padelbaan voorzien van een zijglas en een achterglaswand. En die kun je tijdens het spel ook gebruiken. Padel speel je inderdaad dubbel. Je kan herendubbel spelen, damesdubbel. Je kan mix spelen. Maar je kan ook een herendubbel tegen een damesdubbel spelen. Dat is ook mogelijk. Een leuke tip als afsluiten. Er wordt door heel Nederland door diverse verenigingen open toernooien georganiseerd. Daar kun je aan meedoen. En het leuke daarvan is dat je je netwerk uitbreidt, je ontmoet nieuwe mensen en ook vriendschap. Ga deze zomer padellen. Wil je meer weten over padel en de spelregels? Lees dan onze blog.